Korallen. With her big, huge belly. Her due date was about 5 days ago. Oh, and we're waiting and waiting. That's unique. Hey.
Yes. Goed zo, korallen. Goed zo. Braaf hoor. Braaf hoor. Goed zo, korallen. Hé, braaf. Hé, uniek. Oh, dit is gewoon uniek, hè, voeltje. Hé. Hé, Bouke. Hé, uniek.
It's a girl. Goed zo. Hey. Goed zo. Cool. Zet mijn zakken maar eens. Leuk dat? Is dat bijzonder dat het van Uniek is? Jeetje. Goed zo.
beetje naar achteren. Ik heb maar één, is één gelezen. Zo. Blij, Ja, vet blij. maar die mini uniek. Uniek. Shuffle hier. Tja,
vaker misgegaan. Probeer ik. Zo,